Abomination. Hot the fire. Burn. Allah Adventist Society bas on that for the biggest mafu. Lightning and thunder, brimstone and fire. God. Yes, sir. Zijn er nog ware profeten in deze tijd? Want ik heb begrepen dat de laatste profeet al is. Wie was dat? Someone about laatste profeet. Je valse doet. En er gaan geen andere profeten meer doen in deze tijd. Dan Moro Schwitzana. Dat is een mooie vraag. En hoe is iemand wanneer de persoon een openbaring krijgt? Oké, alright. Daarvoor zo'n beetje vraag dat hij. Er zijn er nog profeten vandaag. Ook lezen de Bijbel. Dan we lukken. En we lukken ook toe, if LNG White bij de profeet werkelijk. Dat we lukken ook toe openbaring. Dan was maar kiezen openbaring. Van je wat? Van je kiezen openbaring. Wel, toevallig lees de literatuur voor LNG White daarbij kiezen openbaring. Daarbij glory! Glory! Daarbij hoor een beetje boeken zo daarbij de wat heer je lang zonder hij blok. Wat heer af je tot je lang aan je blok next. Luister naar deze man. If na dat na teken dat kan een profeet daarbij draai je libi. If na dat nou een teken dat is een profeet, want hij hoort een blok, want heer je langa en hij bar buntranga. Maar dan mi guabo no kan puer. Mi zit pa kure barrage mata puer. En mi zat dat de profeet de be kisisan en de no be toon de verschijnselen dat. Mi kan haalde op maar tek lang af go sukudem. Hou met dan goed o lezen die volgens Adventisten brona fabe kis de vision. Yes, demonische tekens hier. Zou kan doen ook toe, een vals christen. Beetje wan. Maar hoe zeg ik kan je popota maar even? Ja, thank you, brother. Is dat potent toch? Je popota even. Dan een vals christen, dan lezen toevallig dus een video die bij mij leggen uit met bron vermelden, nou zeker. Dan we proberen Luca video. Maar dat vals hier, maar punt na waarover abe. Now here's how someone described her visions. This guy was in her presence 50 times. While she had these visions. His name was J.N. Lowborough. And this guy was with her. And so here's how he described these visions. Okay, so first of all, in passing into vision, she gives 3 enrapturing shouts of glory, glory, glory. But the third is fainter and more thrilling than the first. Okay. And her voice resembled one quite a distance from you, just going out of hearing. Number 2, for a few seconds she would swoon, having no strength. Then she would be instantly filled with superhuman strength. Sometimes rising to her feet and walking about the room. She frequently moved hands, arms, and head in gestures that were free and graceful. But to whatever position she moved a hand or arm, it could not be hindered nor controlled by even the strongest person. In 1844, she held her parents' 18.5 pound family Bible. That's a big Bible. 18.5 pounder? Okay, she held out this 18.5 pound family Bible when, in her left hand. That's even harder. In her outstretched left hand for half an hour. And she only weighed 80 pounds. So she just held it out there. So this is like her superhuman strength. Listen to this. She did not breathe during the entire period of a vision. Listen now. Settle down, folks. She did not breathe during the entire period of a vision that ranged from 15 minutes to 3 hours. So this woman literally, she wouldn't breathe for 3 hours. Just no breathing, okay? Now, yet her pulse beat regularly. And her countenance remained pleasant, as in the natural state. But she's not breathing for up to 3 hours at a time. Okay? I think I read this in the Bible, right? When the prophets had visions, how they would like stop breathing for 3 hours, hold books out,
Okay, but anyway, it says, number 4, her eyes were always open without blinking. No breathing. I mean, think about this. I can't really demonstrate it. I don't. But anyway, her head was raised, looking upward with a pleasant expression, as if staring intently at some distant object. Several physicians at different times conducted tests to check her lack of breathing and other physical phenomena. She was utterly unconscious of everything transpiring around her and viewed herself as removed from this world and in the presence of heavenly beings. When she came out of a vision, all seemed total darkness, whether in the daytime or a well-lighted room at night. She would exclaim with a long-drawn sigh as she took her first natural breath, D-A-R-K! And then she would be limp and lifeless after spelling the word dark. Really loud and then falling over. Okay, so, oh, by the way, Mrs. Martha Amadon added, there was never an excitement among those present during a vision. Nothing caused fear. It was a solemn, quiet scene. So all the spectators were very quiet and respectful during this whole process. Okay, so during her lifetime, Ellen White wrote more than 5,000 periodical articles, 40 books, and reported over 2,000 visual or oral paranormal experiences, most of which she was convinced were communications with supernatural entities, angels, Jesus. She wrote over 50,000 pages. 50,000 pages this woman authored. Okay. And the Seventh-day Adventists believe that this woman was a prophetess of God and was inspired by God. And that what she said and what she wrote was inspired by God. Kort. Als er nog laatste profeten zijn, dan moet je lukken per schrift dat een laatste profeet boven de profeten op boven. Per schrift. Staat het ergens dat Ellen G. White de laatste profeet, kunnen we het ergens lezen? Is Sammy kan tegen wel dat wij zonen van die profeten zijn. Even. Ja? Je hebt ook valse profeten toch? Dus een valse profeet is ook een profeet. Ja, er zijn profeten vandaag, zijn valse profeten. Dus ja, er zijn nog profeten vandaag, maar ze zijn valse profeten, ja. Ja, er zijn profeten, yes. Valse profeten. Yes, oké dan. Dus dat voel ik naar Ellen G. White, naar laatste profeet. Uno lezen een precies. Uno leest dat Ellen G. White in 18 zoveel bij de laatste profeet. Ik ga gewoon naar Handelingen 13 vers 1. Wat ga je dan lezen? Handelingen 13 vers 1. Ja, Christus dit ik weer onlang akba. Christus dit ook weer onlang akba. Ja toch? Handelingen 13. Dit ik weer onlang akba. Lees je? No, na ini da kerk di si bendena Antiochia. Lees je? Want tu profeti na galeri ma bende. Go ahead. Sole ki Barnabas. Simeon, di si de Benkari. Suma bede na Antiochia. Want tu profeti na galeri ma. Suma desmadati, bibede na Antiochia. Want tu profeti. Want tu profeti. Dus de discipelen die schreef, was Petrus een profeet? Was Paulus een profeet? Ja. Was Johannes een profeet? Ja, die hadden de discipelen, maar ze waren ook profeten. Nou ja. Ja. Nou zeker. If transmati de dena profeten, nou, wij profeteren, ja wij profeteren, zijn de profeten bij profeteerbaar. Dus wij profeteren, zijn de profeten bij profeteerbaar. En kono dralen, om ik een kort ook van Jacob er een hele les op zichzelf, maar gewoon naar Deuteronomium 18. Kogo look over een profetie. Dus hoe she Petrus kies visioen, Paulus kies visioen, om een discipelen kies visioen, en alle de visioen of them, de ben vader op één pagina, na sang Moses, na alle de tra discipelen, na de tra profeten betakikba. Next zijn de profeten van het Nieuwe Testament, niets, niet één ding, nul. Noti sa de profeten van het Nieuwe Testament de bekiezen Noach de no bespreekt de oude profeten tegen. Na so je sap sa na wan profeet ba.
En we bigi haar bigi die kruis stap LNG White. LNG White kies vision tak even jan vlees. You know this year sondu. Prestel bakker Christus er bijna visie. De gado zijn Mozes vertellen dat je mag niet kouden naar die. Hij spreekt de profeet tegen. Tak je mag drinken alcohol, je spreekt de profeten tegen. Tak je mag wezen raden, je spreekt de profeten tegen. Jesaja, Mozes, iedereen je spreekt tegen. You aan een profeet voor gado. Je bent een valse profeet. Als je spreekt de profeet tegen en die profetie is nooit vervuld, je leeft. Je bent een valse profeet. Dus Ellen G. White was een dikke, vette, valse profeet. Een profeet voor 1844. 1844 was het? 1844, denk je dat we dat zoeken. Is nonsense. Is nonsense, is een leugen. Hoe dadelijk we door Daniel 7 en Daniel 8, dat je dat 2300 dagen aan nonsense afroepen. Vette nonsens. Varkensvet. Lezen. Dat we dus tot stappen hebben. Dat we gewoon vragen. Deuteronomium 18 vers 20. Maar de profetie, die is een praxeri voor taki wat woorden aan mij, neem, die is min op een commandering hem voor taki. En voor als taki na neem voor tragado, de profetie dat is dat dede. En even je actie je schrijven in je hati taki. Voor is dat de woorden die is mastra no ben taki. Lees dat het dan lezen. En even je actie je schrijven in je hati taki. Voor is dat de woorden die is mastra no ben taki. Falsa sab a woorden za masra no ben taki. Falsa sabe. Lezen. En voor een profetie, sa taki na in da neem voor masra. Horen. Ishi en mevrouw Hadassa, zijn er profeten vandaag? Ja. Want fagado kar de smadati, akar de profeti. Lees het dan lezen. If one prophet, If one zoon, if one prophet, if one profeet, zijn profeten nou ja. Lees verder. Sataki na ini danem fu masra. Ay one profeet ik weet taki na nem fagado of Abraham, Isaac na Jacob. Lees het. Maar dat sani no wakaso. Asani no kopsa lek fabe taka opsa. En dat sani no pasaso. Dan de wan sani disi masra no bentaki. No gado betaka hen, maar de karo profeet toch het hè. Lees het. Maar de profeet bentaki dat hij soso. Abe tak soso san lolo san lees het. Je no mo vrede hem. Unom vrede hen. Dus kort gezegd, als maar dat nou aan, Sankarisans betekent je voer of de kom. Valse profeten. Dus er zijn profeten, maar ze zijn valse profeten nou ja. If I sap one profeet die de nou een profeet zei die alla sansa de tra profeten bij schrijven voor lezen die voor broken die, dat is een profeet vandaag. Nooit hij spreekt dit tegen, zelf de pagina achter en voor het begin til ik aan einde van boek die zie. LNG White taki, min of ik aan dit nooit, want tel ik nou de Adventisten nog maar pikini. LNG White taki, maar dat sampi hoe en kooi ik me gewoon video van tak de bigisma voor gado no man, char den gwa hemel, het doet me pijn. A tekst. Ik ben zeggen, of je bent. Oh, je telefoon via blunder. Wacht even. Kom zo, Kenda. Ik moet het lezen. Wacht even. Geduld is een schone zaak hoor, mensen. Geduld is altijd schoon. Want, zijn vrouw taki. Als dat ik kot meer. Want mijn oma. Ik ben loba vrouw dat zei je piano te de mo. Mijn oma no best saba atakuna Israëlieten. Hoor de geboden, alle de. Maar mi weer stak door traditie bij hoor de geboden, dat de biggest maar behoorlijk bij liefde. En even naar de saaiepi. Saaiepi, aiepi, sma vrouw bij jepi, sma ti. Dat zwaar kisaning. En even kisen. Wat is mijn tak? Ja, tijd aiepi, sma liefde en liefba. Wat de me borden la bij kwering niet. Terecht ook. Dan je ook tegen taki dan no sap Jezus dan aan gwa hemel e afon en visie beding slavernij wet man be verkrachting da LNG White ook tegen tak gado no matcha de grans man fu sabe de slaaf gwa hemel dat na profeet fu est de sample wet met een video van dat we lukken van een profeet wat tak nonsense dat lees ik in Psalm 98 vers 9 tijdens bij de sample zoeken. Psalm 98 vers 9. Dat heeft maar bij een vraag ook toe dat ik. What about the grandma voor? Oh, dan kon ik het komt 2 in 1. Heeft maar bij een vraag. What about the slaven?
De no besap gado van Bijbel tak ahaya ashar ahaya nanga Messias a Christus. De no besap. What about them? What about the Ings a Columbus de vernietigd ja? De laatste heritage zodanig dat de no besap a Bijbel niet eens. What about de doog wa hemel? Ellen zie wij dat nee. Gado no man. Zeg de wa hemel dat vernietigd den gewoon. Snap. De oma men gaat ook wat met de stok bestaan. De no bestaan niet eens morgen. Schrijf ik wel, lucht. Terwijl de profeten van de Bijbel dat contrast aan. Lees het. Die van hem horen. Ko lees de Bijbel voor de Bijbel taki. Zeg ik hem. Voorwoord ik hem direct. Thank you brother. Thank you my brother. Psalm 98 vers 9. Na feshi fu masra dikasi a konf krutu grontapu. As a krutu grontapu na gerechtigheid. Masra krutu grontapu na sang. As a krutu grontapu na gerechtigheid. Na da people na wan oprechte. Au krutu de people na wan oprechte fasi. De lezen in a King James Engels. As skrifitaki au krutu he shall judge the people with equity. Niet equality, met equity. De lezen in King James Bijbel, Psalm 98 vers 9 schreef he shall judge the people with equity. Equality, gelijke rechten, nou ja, laat mij die zo'n 5 golven. 50-50, laat mij die zo'n 5 golven. Maar dat is niet rechtvaardig. Rechtvaardig is equity. Equity na je zuster die sabi teaching. Me ab watching. Da gado gi wan segi. Da gado no ka gi 5 golven na de chim view. Da gi 5 golven na watching me. Au gi o, wan pa ki bere na zoveel omeng dus. Au kurutu alas masai verdien. Dat is equity. If you up 100% van oduf kan sorbi also, dan krijg je dat. Mi osop chimi ga sen ching, dan mij kies 20 golo. Doe we op een heer internaat, dan ik kies 1000 te serdi. Dat is equity. Gado en kurutu smananga equity. Niet equality, gado kurutu de biggest maf unu, nanga wijsheid sa debe abi, a waarheid sa debe abi na tef ding, nanga dat gado kurutu ding. Dus men gaan deri, boemvoer, fu kojo, mentor, percent, akuba, afi, dodena kingdom. Do de dape. Gona, want de loop de serefi, de loop de bardanga de sa, de offer de serefi, fu jumpo ko ina zepe de bonka baby, fu go kisa baby, fu haye no nyame haye nyala de tu. Gado o verlos des ma dat do kisa koning krijg. Go spotty libi on the line, fu go yep you masa de verkracht na plantage, pura ngatra bardanga sa. De inje sabe yep de boeskonders maar in een oorlog tegen de plantage voor de Kustra en zo tijdens de oorlog de ook kies de boonsegi voor gado. Dus LNG White nou of de more biggie satanistisch blakama haten de profeet zij bestaan op tak de grasma voor sabe de slavernij sapina voor bijna 1000 jaar vanaf alle Arabische slavernij vanaf in de 7e eeuw telek achter zoveel nogo ala de miljoenen blakama dat verdwijnlijk die tenos ben nagaving en zo. Demon, devil. Dat na you. Look eens aan vrouw takija. You may get verhit, want die nog akko disrespect. As schreef in early writings, bladzijde 276. Dat na LNG White schreef. I saw, want de Adventiste bribitaki, tedes mai de Adventiste dopusma. De dopusma in een ning voor LNG White. Wacht even. De basan des matak te arki. Te tomas matak was aan neus kredi da taki. Te vo akurto atapse ade bigisma of medape. Dat te was matak was aan papa poenki ba. Papa bo poenki. Da wo bo poenki. Want de notaken en dezelfde woorden dat we dopen u de naam van LNG White te kuli. Nee. De notaken zo. Umus go da dopu des mai na nemfa tata na nemfa pitch na santa ye toch? Want ras man nemus kon in a doop sani. Moses, Jesaja, Elia, Johannes ning mu kon tijdens we doop was, maar kar was man tijdens we tras man tijdens we doop was man.
De Adventisten, dat dopo you, dat hebben 28 geloofspunten. Dat de poties doen, dat de lees de 28 geloofspunten die je moet eens naar alle dingen. One of de 28 punten na, ik geloof dat Ellen G. White na Spirit of Prophecy en de boek na geïnspireerd door God. If je dat nee, dan is het dopo you. Dus de dopo you, pas te accepteer Ellen G. White in het dopo code ding. Je wordt gedood in een ding voor Ellen G. White, want if je dat nee, word je niet gedood. En if dat de enigste echte kerk zij bestaat, dus deed dat nee, Ellen G. White, je nee, go in hemel, volgens Adventisten, want je bent niet gedood. Dat Ellen G. White die deed opus maar in en neng, schreef taki, I saw that the slave master would have to answer for the soul of the slaves, whom he has kept in ignorance. Dat aan haar punt. And all the sins of the slave will be visited upon the master. Dat aan haar punt. Ja punt heb ik hem. God cannot take the slave to heaven. God don't know man. I know man. Char the slave go naar hemel who has been kept in ignorance. They know be sabi next for God. Dus they know man go in hemel. Knowing nothing of God or the Bible. They know be sabi Bible. Dus God don't know man char them go naar hemel. Dat moet tegen Ellen G. White in igrebim. Hoe be arki? The biggest mass of misa dat tap say saba Bible moro you zonder de lezen Bible. Want dat Bible ding de ati. Daarom de bij jukte zelf, daarom de bij hoor kina de zonder de lezen van tekst, daarom de bij hoor onreins wetten, daarom de was maar bij de nog de bij safaf jukte, daarom de bij loop de zelf in van Bible dat hij moro bigi gebod. De biggest maar voor bij hoor moro bigi gebod, de bij loop de brada de salif van de bij let van de bij loop de zelf. Daarna no wat trasam van Bible van ook weer je hoort het eerste gebod. Des maar voor bij burbi wan gado, de bij dat gado afesi de zelf bij geven toen ons dat precies. Gado afesi en de loop des maar van de loop des de hoort de tomorrow bigi gebod zijn alle dat gebod de hoor na de na kingdom Ellen you need didn't say. Is niet van mij maar thus said the Lord arkimoro. En amos sapak piseko knowing nothing or of God or the Bible, fearing nothing but the master's lash. Dus de biggest maar voor nog even de next. Behalve awipif de slavenmeester, dat je nog zijn bonnie. Maar goed. And not holding so elevated, oh ja, mooie woord ook. And not holding so elevated a position as his master, brute beast. Dus attack des maar voor behoren een positie like a meester, brute beast, like a beest van meester, a koudim ploega doti, one beast. Dat je baartak mee pure in context Adventisten blakamau. De weet man Adventisten de katak sa de wani, maar de busma sa gears me dat je baartak mee pure in context. Brute beast. But he does the best thing. Arkija. God cannot take the slave to heaven. Dat takikba. Maar look how do well. But he does the best thing for him that a compassionate God can do. Maar God do a beste san. Sama doe dit af of onze de slavenmeester bij verkrachten kiri. Dus God do Ellen G. White o do a beste san die de slaaf. Ano chade gwa hima na beste san no. No. Look at our beste san. He let him be as thought he had not been. Au zorgen dat de delek de nobe bestaan niet eens. Versnipperd. Verdwijnlijk lucht. Abomination. Hot fire. Burn. Alle Adventisten zei die baas aan dat voor de biggest mafu. Lightning and thunder, brimstone and fire. Sa Bible taki. Ko luku sa gado do nanga de biggest mafu sa no be sabi Johannes 1 vers 2. Ko is pagado kurtu den. Volgens sa Bible. U demo na unu. A self hearts away side. Ibala kam of heart deserve moro. U devils. Lazy. Romeinen 2 vers 12. Arki boom fagado kurtu des masa no be saba Bible sref. Arki boom. Romeinen 2 vers 12. Because is so certificado sa figi ala dem suma sondro da wet puru. If masma des saba Bible mane horenga do figi puru. Lazy. Disi pendu sondo sondro da wet. Gado figi puru evi bendu sondro a wet. Arki. En ala dem Arki.
Gado figi desma puru sabe do zonder a wet. De no be saba wet, maar de be do zonder. Yo, she so fire do zonder. Want maar de be saba wet, va de be do zonder. Je gaat zo zien. Lees verder. En alle dem suma die si ben do zonder na ini da wet. If je be saba wet en je do zonder, gado figi puru ook toe. Lees je? Gado sa kurutu nanga da wet. Gado kurutu nanga a wet. Hoe je gado kurutu de bigis ma fu? Vers Nanga de 13. transmasa nooit be saba Bijbel. Because je another dem suma die si yere da wet nomo, die si de oprechte na gado fesi. Lees je? Maar dem suma de rechtvaardige die si de hori da wet. Go ahead. Because te dem heiden suma, die Te si, dem heiden suma, die wat? because te dem heiden suma, die si no abi da wet. Hij zo roemas aan de heiden, sa no saba wet niet eens, de no saba Bijbel, de begi Krishna nanga Hanuman, de no saba next vaga dova Bijbel. Staat dat daar? De heiden sa no saba wet. Staat dat daar? Tak desma sanap, want idee zref takum begi agadof Abraham Isaac nanga Jacob. En de kode de, jagado is ook hoe goed de. Lees je? Because te dem heiden suma, die si no abi da wet, do dem sani doro dem natuur die si. Door natuur. Door natuur, gado pot en wet in you door natuur. Door natuur, if je bij arki you srefi, san gado pot in onderbouwers, nooit die bogo metsel wan pop chi srefi, want die zet tak na je nekken. Nooit die bogo doen. Nooit die bogo denki fugo verkracht wan vrouw. Want daarom je sluit bij een kibri, sak tak na ogriëd. We zien no lezen in a wet, thou shall not verkracht. Die sak tak na ogriëd, je weet het. Gado pote en wet in alasma van nature. Maar door dat, hoe na de Israëlieten dat gado ik een pis voor boloken voor legde moro sappen ngala saus nee tapu. Indien nodig. Lees het dan maar lees dat lees godoro afra filang afro. Because te dem heiden suma, die si no abi da wet, do dem sani doro dem natuur die si da wet de taki. Dem suma die si no abi da wet, de wan wet gi dem De no aba wet maar ik wan wet ki de gado accepteer de mi o man obe sap taka au askrif na Bijbel taka am lop wan smale fa lo be srefi maar be blij vanuit nature. Akotro wan wet gen gado accepteer dat. Lees je? en dem sorry dat hij da woroko fu da wet, de skrifi na ini dem hati. Sorry dat wat? Sorry dat hij da skrifi fu da, sorry dat hij da woroko fu da wet, de skrifi na ini dem hati. Sorry dat da oroko fa wet skrivin alasma ati. En dem kosensi gi wan Iko sensi egi wan koto egi. Iko sensi sak taki nom kir blaka mamande do next sang ay de toch de slaaf meestal bij hangadeng. So western het. Moro de. en dem praxeri fon, dem kosensi, Ik praxere for you kosensi inabi wat? en dem praxeri fon dem kosensi, if we give dem excuse. Den even excuse of you suku wan excuse. Alla de wickets maar wist de no saba Bijbel gado pot bepaalde wetten in unufana. You know sap tak ja 7 dag en die zie en de was aan split de hoof. Dat you know sabi no nee. Gado o luku so kia besem Bijbel tak te uno besa gado luku so do da finga. Okay mi oma be nya pingo. Ano besa tak skrivi na wet. Maar be look once maar follow ben self na de tomorrow bigi wet abe hori gado. Staat dat niet daar? Dat de moon die de kal LNG white fan en nonsense fan. Next vraag voor Smith get verhit. Next question.